Ja, goedemorgen. We staan inderdaad klaar om iemand te gaan verrassen. We staan in Kessel en we staan op de Keverbergstraat. En we gaan iemand verrassen. Verrassen met een lekker ontbijtje van bakker Bart natuurlijk. En kijken of de mensen thuis zijn. We gaan naar mijn geluksgetal, nummer 22. En we gaan daar iemand verrassen. Ik hoop, oh jee, ja. We gaan naar de familie Hendricks. Oké. We hebben uiteraard gecheckt of die mensen thuis zijn. Iemand heeft natuurlijk met een smoes die mensen thuis gehouden. Oh ja. Nee, wacht. Kijk. Goedemorgen. Goedemorgen. Met wie hebben we het genoegen? Mia Hendricks. Mia Hendricks. Ja. Goedemorgen. We zijn van Omroep PNM. Ja. En we zijn bezig met het PNM-hoes. En dan gaan we de ouderen verrassen. Oh. En we komen ook verrassen. En niet alleen oog, maar ook tij. Oh, thee. Ja. Mogen we binnenkomen? Ja, zeker. Kom maar. Oh, hij is lekker warm. Ja, ik ga extra de verwarming aangemaakt. Die komen dadelijk door de kooi. Oké, waar kennen we hier, mevrouw? Rechtdoor. Rechtdoor. Ah, kijk eens aan. Goedemorgen. Samen. Dat is Tij. Tij begint al te lachen. Ja, zeker, Tij. Hoe is het met Tij? Hoe is het met Tij? Goed. Ja? Nou, ja, goed matig. Matig. Ja. Kan veel beter, maar we moeten tevreden zijn met, hè? Ja. Zo is dat. Ja. Moeten we even gaan zitten? Nee, hoor. Ja? Mia, kom er gezellig bij zitten op de bank. Ja, doen we ook. Gees, hey Toes, kom maar gezellig op de bank. De kussens aan de kant. Ja, ik moet even... Ja, doe maar rustig aan. Doe maar rustig aan. Ik kan nog niet zo goed lopen. Hoef ook niet. Ja. Ja, dan zitten we daar. Kijk eens, wat we volgens mij hebben gebracht. Een ontbijtje van bakker Bart. Oh. Ja? Gaan we dadelijk lekker aan beginnen. Ja. Kijk eens aan, een jus d'orange zie ik hier staan. Een lekker kopje koffie. En lekkere broodjes. Voor elk wat wils. En broodjes. En broodjes. Ja, kijk. Broodjes. Broodjes toch, of niet? Nee, wie zegt broodjes? Broodjes. Ja. Maakt niks uit. Maakt niks uit. We komen natuurlijk niet zonder reden. Want Emus heeft natuurlijk gezegd van, er komt Emus. Wat was de smoes? Wat was het? We moesten tussen 8:30 en 9 klaar staan. Ja. Ja. Want? Ja, we werden verrast. Oh. Ja. En jij smiled. En ik ben, dan komt een taxi en dan gaan we weer, hè? Maar niks. We blijven niet, of niet? Ja. Ja, Er is er niks mis mee. Als ik ga zien nee, helemaal niks. hoe mooi dat je hier woont. Ja, zo, hè? Ja. Ja, Ja. ja. Hoe is het met toch? Dat is matig. Ik ken beter, maar dat is niet. Gisteren moesten we naar een ogendokter en Ja. het regende het. En zijn stuip kan alleen een keer een afstapje. Ja, dat heb ik niet gezien. Dat lag lang af. Ja. Onder de roos zo. Verder. En met 2 man weer in de zomer durven. En met toch En zeeknaad. En zeker. En zeeknaad. Ja. Ja. En ik kan hem niet treffen, dus moest even zangers komen en Ja. we hebben hem er toch weer in gekregen. Ja. Ja. Je redt het samen wel. Maar joh. Maar joh. Ja. Dat moet wel, hè. Door 54 jaar, dan ruilt het er niet meer in. Nee, ja. Het is ook niks voor. Er is ook niks voor. Hoe is het met toch, mevrouw? Goed. Ja. Ja. Nu wel. Ik ben zo gevallen. Ik heb de show gebroken. En nu gaat het wel goed. Ja. Ja. Wanneer ze geen 18 meer is, moest ze eigenlijk niks meer krijgen, hè? Eigenlijk niet, nee, maar ja, het komt allemaal vanzelf. Toch? Ja. Ja, dat is... we doen het ermet. Ja. Ja. Toch tevreden? Ja. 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 Ja, we zitten hier fijn. Alleen het gestier is niet meer open, dus we zien niks meer bewegen door.
Had eigenlijk een prachtig uitzicht, hè? Ja, we hebben een fijn uitzicht, ja. Een mooi kasteel hier op de achtergrond, de kerk. Ja, Ja. hartstikke fijn. Hoe gaat je de kerst in? We hebben de kerst ingegaan, we gaan hoe eten. Eén keer bij jou en één keer bij mijn zuster. Dat willen we nog meer, Ja. toch? Ja. Ja, En hoe is het met ook gezondheid? ja op het ogenblik goed. Ja? Nu wel, hè. Ja, we hebben van alles metgemaakt, maar ja, dat laten we achter ons. Toch? Ja. Kijk alleen maar vroeg. Valt niet altijd met. Nee. Nee. Maar je komt er samen sterk uit, of niet? Ja. Dat komt goed. Ja, hè? Lastig. In het ziekenhuis zeggen ze, dat kent nog met de arm en nu. Ga je mooi. Ja. Ja, gaat goed. Ja. Echt. En optimistisch blijven. Dat is van Hamse. Maar dat gaat niet altijd, hè? Nee, dat is heel moeilijk mee. Ja, Ja. Maar je het nog samen altijd weer, hè? dat hoor ik. Wel. En samen de weg, dat was een schoon ding. Dat duurt zo lang weer meer, hè? Ja. Van die oudjes, maar ja, dat is een stuk in de 80. We gaan gezellig ontbijten. En we komen dadelijk terug.